Healwei Achten Nijs. Na 122 jaar van groot plannen en ontwikkeling is het hard te vieren. Want in eerste jaren zit de Earste Fryske Raket op het punt om Lansearing te nemen. Ze zijn op het lanceerplatform zijn goed geslepen, maar alle dag redings. Zoals het nou zit, zal de raket te jaar met de koop 22 uur van 10 minuten naar boven. De raket zal dan maar zijn reis beginnen naar de planeet Mars. Dit is wat 22 jaar op een dag, precies hier, voor de eerste rond de ridder van voren. In elk geval wil ik hier nou naar uw verslagjouwer te plakken, kijken met de knap. Die zit bij het lanceerplatform om het alle glazen lines te brengen. Een hele goede dag, kijken. En hoe heet het hij hier van die hem? En dat al je liefjes hadden die ene wat? Wat voor je binnenkomt? Kijk, hij staat al. Dat wil je ook even vermissen. In elk geval moet Safir de briljant onheerde de lancering van de Earste Fryske Raket. Dit is Ketier Foar Healwei Achten Nijs. Ons is, God bless you, en dan naar de komen. Want we houden verder die hard in de gaan. Hoi, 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 hoi.